Let op, jongens. Ja, één keer maak je links rechts direct. Dan gooi je links die even slipje. Dan maak je rechts elleboog. Ja, dus dat je wegslipt, elleboog en die druk diagonaal knie. Ja, rustig aan. Ja, lekker ontspannen bewegen, gaat weer. Ja, dus hou goed tegen, jongens. Ja, gooi die elleboog meteen eroverheen. Dus links, rechts, elleboog, knie. Ja, alweer, links, rechts. Hey, dat zijn ze. Ja, meteen die elleboog gooien en die linkse knie. Ga je gang, werken. Links, rechts. Knie. Nog een keer, links, rechts. Ga je gang, kom maar, elleboog hoek. Links, rechts. Oh. Elleboog, prima. Ja, die eerst indraaien, hoek, kijken, achterwaarts. Hè. Dus links, rechts. Oh. Ja, dus nog één keer. Ga je gang. Kom weer terug naar stap.